dames en heren, mijn naam is Annie van B. Waar ben ik? Zoek maar. Nou, we gaan het er vandaag over hebben. Oh, we gaan het er vandaag over hebben. Ik heb 2 video's online met 2. Dit is de eerste. De tweede komt weer online. Ja, de tweede komt weer online. De eerste is nu. Ja, de tweede komt dus online. De tweede komt online. En jij bent in beeld. Hey, nu ben ik er echt. Ja, dames en heren, tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe video. Mijn naam is Anne van B. Ik ben er weer bezig. Gewoon zeker. Toch, ik ben er mee bezig om dun te worden. Maar toch, tof dat jullie kijken naar een gloednieuwe video. En like op de 2 video's. Dit is de eerste, de tweede komt online. Super tof dus. En peace, de tweede komt zo online. Doei!